Voor onze volgende gast zijn we naar Bloemendaal gegaan, richting Haarlem in Nederland. We gaan op bezoek bij Maritza Eustacia en Henny Kommans. Welkom bij Maritza Eustacia en Henny Kommans in Bloemendaal. De Vrede van Münster. U heeft het aan de eerste gast kunnen zien, Hans van Veren. De tweede gast, Maritza. Maritza, welkom in de uitzending. Vrede van Münster, een belangrijk verhaal ook voor de Antillen. Wat heb jij met je boeken? Want jullie zijn enorm bezig met de boeken. Wat heb je daarvan kunnen maken? Ik heb Hans van Veren op een receptie ontmoet en toen zei ik, nou, Nederland heeft heel veel aandacht besteed aan de Vrede van Münster. Maar ergens zijn jullie vergeten dat in 1648 de eilanden officieel aan Nederland zijn toebedeeld. Ja. Voor die tijd, 1634, waren ze eigenlijk geroofd van de Spaanse gebieden. Maar 1648 betekent dat we al een band hebben dat we ruim 350 jaar samen gaan. Mm-hmm. Nou, ik had het zomaar gezegd, maar Hans heeft het opgepikt en daags daarna belde hij op. Ja, er moet een boek toch over komen, want 300 jaar, toen 50 jaar geleden was er ook een boek verschenen. Kunnen jullie dus geen boek maken? Ik dacht, nou, een boek maken, dit draai je niet zo 1, 2, 3. Toen heb ik dat met Henny besproken, want wij werken altijd samen. Ja. Ik geef een ideeën aan, maar Henny moet het weten of hij het, de ideeën tot leven kan brengen, laat ik het zo zeggen. Ja. Hè? Kan ik eigenlijk zeggen, Maritza, dat Henny, die jou zo goed aanvult met het hele de productie van jullie boeken, die waardevolle boeken, vooral cultureel en als historicus, Henny een beetje eigenlijk de figuur is die analytisch denkt. Uh-huh. Jij enorm veel ideeën hebt. Uh-huh. En dat jullie elkaar daardoor zo goed aanvullen. Ja, dat is zeker. Want laten we zeggen, ik vraag de mensen. Ik ken ook een heleboel mensen. En ik heb een hele vlotte babbel. Maar Henny zegt, nou, en nu stoppen. Want nu kunnen we niet verder. Je moet denken aan de financiën. Je moet denken hoe uitgebreid dat boek gaat worden. Dus, en hij is degene die dus alles nakijkt. Laten we zeggen, regel voor regel nakijkt of er fouten zijn. Hij beheerst de Nederlandse taal uitstekend. Ja. Kijk, het is natuurlijk wel zo. Je hebt natuurlijk uit het verleden erg veel relaties opgebouwd met jouw vroege werk op Curaçao. Ja. Er kwamen heel veel mensen op Curaçao dus onderzoek doen. En die begeleidde ik, die belde ik soms. Andere bibliotheken waar dus een heel makkelijk toegang kregen. En daarna is het een vriendschapsrelatie geworden. Ja. En sinds ik in Nederland woon, is die band heel erg goed. Ja. En als je mensen kent, dan doen ze veel vaker. Maar waardevol, want ze kunnen, jij weet waar je moet zijn natuurlijk, om een heleboel. Want dat is belangrijk, achtergrondverhalen, in de diepte, waardevolle dingen van vroeger. Want daar ben je heel erg in geïnteresseerd. Ja, zeker. Want bijvoorbeeld, we waren op reis naar Londen. Een van Henny's dochters woonde in Londen. Ja. Toen zei ik, zullen we de Public Record Office even binnenwippen? Ja. En toen hebben we dat gedaan. Dat is het archief, Brits archief. Nou, toen hebben we gezien hoe ontzettend veel dingen daar, hoeveel archiefstukken ze daar over Curaçao hebben liggen, die nooit iemand heeft ingekeken. Dat is ongelooflijk. En toen zijn we dus naar de Kapna gestapt. Ik zei, ja, jullie moeten dat toch wel iets aan doen. Dat, al is het een bronnenmateriaal maken, dat de mensen weten wat er in die archieven te vinden is. En dat hebben we dus toen gedaan. Ja. Ik heb het zelf niet willen doen, want dat is echt saai werk, alles noteren. Maar toen heb ik gevraagd aan de Kapna of een andere historicus die veel archiefwerk heeft gedaan, dat zou mogen doen. Ja, ja. Maar ik heb wel goed gekeken en ik heb, laten we zeggen, gezien dat de Engelsen heel goed gedocumenteerd hebben over het leven op Curaçao. En dat vindt zijn weerslag ook in het boek van de Vrede van Münster. Ja,
ja, ja. Mm-hmm. Want zo kom je natuurlijk aan een heleboel items om je boek te vullen. Want schrijvers, ja, kun je makkelijk krijgen, die ja, ik vind dat het een moeilijker probleem wordt om geld te krijgen. Maar nu we dus toch hebben laten zien dat we werken pro deo, kun je zeggen. Ja, ja, we hebben het met echt jullie stichting, niet, hè? Ja, we hebben het echt niet nodig. Dus mm-hmm, al onze tijd zetten we dus daarin. En nou, soms krijgen we toch wel vrij makkelijk subsidie. Maar toch zouden we graag nog wat andere subsidie willen wij hebben. Want we hebben nog heel wat projecten op de plank liggen. Ja, ja, ja. Noem eens wat projecten. Zelf heb ik heel graag de brieven van Putman willen uitgeven. Putman is een Nederlandse prater die op Curaçao is geweest rond de jaren, de midden van de vorige eeuw. En Putman heeft lesgegeven als eerste onderwijs gegeven aan de slavenkinderen. Ja. Ja, van vrije slaven op Curaçao. Dat heeft hij heel bijzonder gedaan. Hij heeft dus getracht ze eerst wat papiaments bij te brengen en daarna vanuit het papiaments hun ook Nederlands te leren. Want bijvoorbeeld Nieuwland vond dat ja, als ze papiaments leerden, mm-hmm, dan was het genoeg, want dan konden ze de catechismus leren. Maar Putman was iemand met een hele vooruitziende blik en die zei, nee, als ze alleen maar papiaments blijven lezen en schrijven en nooit Nederlands leren, dan blijven ze dan kunnen ze zich niet verder ontwikkelen. Nee. Goed, en Pater Brade was ook daarmee. En toen zei ik, maar het is toch belachelijk dat nooit een foto van Putman is gepubliceerd. Mm-hmm. En toen zei hij, Maritza, daar hoef je niet aan te beginnen, want 40 jaar lang heb ik gezocht naar een foto van Putman. En toen begon bij jou het bloed te stromen. Toen zei ik tegen hen, en ik vind Putman. En ik, nou, we zijn overal naartoe geweest. En op een gegeven moment zei hij, ik stop ermee hoor. Ik stop ermee. Ik ga niet verder door, want ik stop ermee. En ik dacht, nou, hoe is het mogelijk dat ik innerlijk voel dat ik zijn foto zal krijgen? Toen zat ik een keer in de trein. Ja. En toen gooide iemand een krant naast mij. En toen zag ik, hey, de naam Putman. Dat de antiquariaat in Amsterdam Putman heette. Ik er naartoe. Zei, mevrouw, ja, vroeger, 20 jaar geleden, weet ik dat iemand ermee bezig was. Ik zal u een paar namen geven. Nou, toen zei ik tegen hen, bel jij maar op, want als ze me alle tonen stemmen horen, ja, misschien dat ze... Ja. Ja. Nee, toen belde hen niet op. En, nou, die avond kon ik gewoon niet slapen. Want die meneer zei, ja, ik heb wel wat. Toen zei, nou, wees maar rustig. Want we zijn overal geweest en we hebben niets gevonden. Nou, we komen bij die oom. Dus dat is een achterklein zoon. Zoon niet, want die priesters hadden geen kinderen. Nee. Neef van Pater Putman. En daar hadden ze geschilderde portretten van hem, zijn vader, zijn zus die meegegaan is naar Curaçao. En toen ze zagen hoeveel ik van hem wist. En allemaal uit die krant, of tenminste, door die krant. Door die ene krant, ja, ja, want anders had ik het echt niet gevonden. En Brade is een enorme speurder geweest, dat die het niet heeft gevonden. Oh. Ja, dus ik vond dat fantastisch. En toen zei ik, nu wil ik zijn boekjes vinden. Die waren ook nergens te vinden. Toen dacht ik, nou, misschien dat in het Vaticaan, want Curaçao viel onder de propaganda fede, dus misschien dat ze nog in het Vaticaan zijn. En die zei, ik ga geen reis maken naar Rome, omdat je 2 weken in het archief daar zit en we vinden toch niets. Nou, toen belde ik naar, toevallig, de vicaris van Curaçao zat in Rome. Toen belde ik, kunt u even kijken in de catalogus of je iets over Putman vindt? Hij belde terug, ja hoor, er staan hier heel wat boekjes over Putman. Dus toen wij naar Rome, nou, dat was werkelijk een beleving. We mochten helemaal in de kelder. En toen ik daar was, dacht ik bij mezelf, nou heb ik alles gevonden. En Herman de Man, toen hij op Curaçao zat in de oorlog, zei hij, ik heb zo vaak de brieven van Putman gelezen. Als ik terug ben, dan geef ik ze uit. Maar toen hij terugkwam, zag ik dat zijn hele familie vermoord was door de Duitsers. Dat heeft hij dus nooit meer kunnen doen. Nee. Maar dat zou ik graag nog willen doen. Wanneer komt daar een werkje van jou van uit? Ik ben al bijna klaar, maar het
wat het werk je doet uitkomen, is of je financiën hebt. Ja, ja. En onze stichting heeft gezegd, ze geven geen lelijke boeken uit, dus ik kan het niet zomaar uitgeven. Puur kwaliteit. Nee, ja, ja. Ja, ze wilden zich houden. Ja. Maar is, je bent hele leuke dingen aan het doen. Ik vind het heel fijn dat de tijd zit erop. Je ziet hoe hard het gaat. Maar in ieder geval heel leuk dat we jou in de uitzending hadden. Die Vrede van Münster. Samen met Henny leuke dingen aan het doen. Een leuke vulling viel erbij. En ook wat er met Putman nog gaat komen. Ik hoop dat het allemaal lukt. Ja, ja. Ik wens jou bijzonder veel sterkte samen met Henny. Samen nog een leuke tijd. Dankjewel. En ik zou zeggen all the best. En bedankt voor het gesprek met jou. Ja, ja.